Dana dum paldara. Dishanala akubediri. Yadipatu mengita. Indonesia kabangsa angku. Kabangsa antana airku. Merilah kita bersatu. Indonesia bersatu. Jullie was het kloppen. Schieten. Ham, ham, schiet, schiet, schiet. Ik zeg, ik denk er niet aan. Het schoot niet klaar. Ja, ik heb ook heel wat waarschuwingen gehad. Nou, die gewond waren. Je bleef liggen. Hm? Ook erg. Ja, ze werden nog beroofd dikwijls. Hé? Ja, ik heb collega's gehad die nog aan zijn wagen te... Nee. Ja. Ja, nou... Soms dag in dag uit en soms was het weken rustig. Daarom, wij mogen als Hollanders niks goed praten. Het fout was fout, klaar. Ja, daar heb ik schuldgevoelens over. Ik ben medeschuldig, klaar. Ik had wel kunnen weigeren, maar ging de gevangenis in. Ik kan me nog herinneren dat we op een patrouille waren in Ngawi naar Kotjali. We hadden twee ploppers gevangen. En die ene, het was nog een joch van mijn leeftijd, 20 misschien. Misschien een wel jonger. Maar net al. Nou, ik zeg, als het vlakken de vos zijn, dan geef ik een stoot in je rug en neem je de benen, hoor. Nou ja. Het is gevlucht, dan heb ik in de lucht geschoten, net alsof ik... Ze vochten voor hun vrijheid. We hadden in Indonesië niks meer te maken. In Indonesië was het vrijgemaakt door de Japanse capitulatie. Maar wij wilden dat prachtige volk weer onder ons... Nooit mogen doen. Nu dan maar de gevangenis in, maar nooit meer. Ik had het nooit moeten doen, maar ja, het is... We hadden een vuurpeloton, hè? En een van die jongens van het vuurpeloton, die lag onder mij. Ik lag erboven. Werd ik wakker s'nachts en ik denk, zal ik hem helemaal verrot slaan? Zo'n vuurpeloton. Je weet wat het is, hè? En zijn schoenen had ik onder het bed een stuk weggegooid en het nijd. Iedere plopper was schuldig, vonden wij. Dus die uiteindelijk kregen ze allemaal de kogel? Ja, ongetwijfeld. Nou, ik heb er eens een keer bij gestaan, ik erachter stond zo. Nou, ik kon ze wel uitschreeuwen. Babardi. Mag ik je geweer even hebben, Toan? Ja hoor, hier. Neem ik jouw kleding. In Ngawi kreeg ik die schoten werpen. Daar moet ik ook een foto van hebben. Die bovendijbeen hier en een in het bos. Maar ik was zo genezen. Ik vond het helemaal niet zo erg. Dat is zo gek. Ik vond hier in de gevangenis vond ik heel prettig werken. Nou, dan kon je iets voor die mensen doen. Je kon wat eten en drinken extra geven, een beetje aandacht geven. Schuldgevoel afkopen. Wat? Je schuldgevoel een beetje... Ja, kon je schuldgevoel een beetje kwijt. Want het waren geen boeven, hoor. Of... Nee, helemaal niet. Ze vochten voor hun vrijheid. En die wilden wij hun ontnemen. Nou zeg... Indonesia, Kabangsa Angku, Kabangsa Antana Airku, Merilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Indonesia Raya, Merdeka, Merdeka is vrijheid. Indonesia Raya, Merdeka. Indonesia Raya, Merdeka, Merdeka, Rakyatku, Indonesia.